Mijn naam is Alwie Kroeze. Nou, wat de eer dat ik vandaag hier mag zijn bij onder andere TV Oranje. Om mijn nieuwe single Nober te promoten, dat is 1. En 2, iets te vertellen over mezelf. De afgelopen 3 jaar ben ik druk geweest met een theaterprogramma door Twente en de Achterhoek en in Drenthe. We zijn een beetje overal geweest. Nu maar is het tijd voor een nieuwe single. Het bloed kruipt waar ik niet heen kan, dus Twentse muziek op zijn best. Geschreven door Wilfried Poorthuis, de single Nober. En die is opgenomen bij Martin Sterkes, u allen bekend. Graag gaan we dit jaar daarmee verder, om nog veel meer dialectmuziek te maken met thema's die leven voor deze tijd. Dat is een beetje de opzet van mijn verhaal. Volgend jaar gaan we opnieuw het theaters in met een kleine gezelschap langs buurthuizen, langs diverse theaters in Gelderland, Overijssel en hopelijk ook hier in Drenthe. Dus dat is een beetje wat ik doe. En als u informatie wilt over mij, nou, dan kijkt u maar eens op Facebook en zoek naar Alwie Kroeze en dan vind je me zeker wel. Alwie Kroeze met de single Nober.